zijn hier vandaag op de bootcamp van de Solar Olympiade, waar we 400 leerlingen uit het secundair onderwijs eigenlijk gaan voorbereiden op de grote finale dag in maart. We geven ze verschillende workshops rond duurzaamheid, rond technologie en rond innovatie en hopen op die manier hun interesse in STEM ook een beetje te prikkelen.